Het is droog, het zonnetje schijnt, maar het heeft hier ook geregend. En niet alleen maar water, ook steenmeel, toch? Ja, klopt. Enkele maanden geleden kwam er heel veel van dit spul hier uit de lucht vallen. En dit spul is... Dit is steenmeel. Ja. Dus het komt uit Noorwegen en Oostenrijk. Dus een restproduct van natuursteenwinning. En hier zitten hele belangrijke mineralen in. Wat doet dit dan, dit steenmeel? Ja, kijk, we hadden straks over die verzuring. Hè? Ja. En die verzuring die zorgt er eigenlijk voor dat mineralen als magnesium, calcium, kalium, dat die heel snel de grond inzakken. En daardoor niet meer beschikbaar zijn voor onze bossen, voor de bomen. Ja. En door dit toe te passen, hier zitten die 3 mineralen zitten er specifiek in. En dat zorgt ervoor dat die bomen die mineralen wel weer kunnen opnemen. Ja. En vanuit de helikopter gestrooid. Klopt, ja. We hebben hier in de buurt hadden we een depot liggen met een hele berg van dit spul. En die werd dan in bakken daar geladen en die werd hier boven de bossen werd die gelost. Ja. En waarom eigenlijk een helikopter dan? Ja, hoe gek het misschien ook klinkt, maar dat is veruit het meest praktisch. In zo'n bos, als je daar met een blaasmachine, dan houden al die bomen dat steenmeel tegen. Je kunt ook niet dwars door het bos gaan rijden met machines. Dus dan is eigenlijk de optie van bovenaf is eigenlijk het meest praktisch in dit geval. Behalve steenmeel hebben we ook daarbij kalk toegepast. Ja. En steenmeel is eigenlijk voor de lange termijn. Hè, dat je de mineralen over 10, 20 jaar komen die dan beschikbaar voor die bomen. Die laten die mineralen heel langzaam los. En die kalk die zorgt er eigenlijk voor dat je eigenlijk meteen die bodem probeert minder zuur te maken. In de hoop dat dat bodemleven, waar we het straks over hadden, weer wat meer op gang komt. Het is ongeveer 1 kilo per vierkante meter wat we hier uitstrooien aan steenmeel. En bij een goede regenbui trekt dat zo de grond in en dan zie je het eigenlijk al niet meer. Zien we nu al resultaat? Ja, er zijn op andere plekken hebben we het eerder toegepast. Daar zijn we 10 jaar geleden is daarmee begonnen. En daar blijkt nu al uit de eerste meetresultaten dat er meer magnesium in de bladeren zit. En ook dat het bodemleven, regenwormen en paddenstoelen en schimmels, dat weer langzaam wat meer op gang komt. Ja. En die eerste resultaten zijn echt wel veelbelovend. Ja. Dus, maar we kunnen eigenlijk pas over een jaar, over 10 of 20 jaar pas echt zeggen wat het heeft gedaan. Ja, want in dit gedeelte is er gestrooid, maar het is een veel groter gebied eigenlijk, hè? Ja, we staan hier nu vlakbij Landgoed de Hamert. We beheren hier ongeveer 2500 hectare bos. En op ongeveer 300 hectare hebben we steenmeel toegepast. Ja, hoe is die keuze bepaald dan? Ja, dat is in beeld gebracht door een onderzoeksbureau in Nijmegen. Die hebben overal bodemmonsters genomen en die hebben gekeken van waar is nu die toestand het slechtste. Ja. En waar adviseren wij welk mengsel van kalk en steenmeel om weer die minerale balans te brengen zoals het eigenlijk hoort. Hier voorlopig geen helikopters meer. Op deze plek niet. We zitten iets verder naar het zuiden, Landgoed Arsen en de Ravenvenne. Dat onderzoek loopt nu naar die bodemchemie. En daar gaan we ook nog wel in enkele bosvakken steenmeel toepassen.